Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds. Vandaag besteden we in de tweede uitzending van Venray van Toen wederom aandacht aan Inalfa. Onder de naam Inalfa Industries bereikt het bedrijf in 2000 de top van de internationale toeleveringsbranche. Inalfa is trots op zijn verleden, maar na 60 jaar komt er een einde aan de locatie Maasheeseweg. Met de opening van de nieuwe vestiging in 2016 is de Inalfa Roof Systems Group klaar voor de toekomst. Inalfa Industries, wereldwijd ijzersterk, met name in de automobielindustrie. Actief in 11 landen, met 2200 medewerkers en een groeiende jaaromzet dat rond het jaar 2000 de 250 miljoen euro ruim zal overschrijden. Enerzijds als systeemtoeleverancier van schuifdaken en anderzijds op het gebied van hoogwaardige metalen onderdelen. Inalfa Industries opereert vanuit Venray in Zuidoost-Nederland, dicht bij Düsseldorf, Duitsland. Dit is het hoofdkantoor in Venray, het management- en communicatiecentrum van waaruit de metaal- en roof systems bedrijven gecoacht en gecontroleerd worden en van waaruit nieuwe activiteiten worden ontwikkeld. In Venray bevindt zich de grootste R&D- en engineeringsfaciliteit van Inalfa, de kraamkamer van de Roof Systems Groep. Hier worden de meest uiteenlopende schuifdaken en dakluiken ontwikkeld. Hier zien prototypen het licht om uit putten te worden getest. Deze schuifdaken en dakluiken zijn bestemd voor respectievelijk personenauto's en vrachtwagens die Inalfa wereldwijd vanuit de vele vestigingen levert. Op de assemblagelijnen van Venray worden schuifdaken gemaakt voor met name klanten uit Scandinavië, Duitsland en Benelux. Samen vormen deze landen de grootste schuifdakenmarkt van Europa. Assemblage, test en eindcontrole zijn geïntegreerd. Bij Inalfa Roof Systems in Venray werken circa 200 mensen. Ze zorgen voor een jaaromzet van meer dan 40 miljoen euro. Inalfa ontwerpt, ontwikkelt en assembleert de schuifdaken op de stoep van haar klanten. Onder meer daardoor is de expansie van het concern wereldwijd gerealiseerd en zet de groei zich gestaag voort. Zoals in Groot-Brittannië. Deze vrij nieuwe fabriek in Tamworth assembleert een groot assortiment schuifdaken, voornamelijk voor de Britse en Franse markt. Verkoop en engineering vinden plaats zowel in Tamworth als ons kantoor in Parijs in Frankrijk. Een opmerkelijk product van Inalfa UK zijn vouwdaken. Hun populariteit neemt toe. De jaarlijkse omzet in Engeland bedraagt 33 miljoen euro. Er werken ongeveer 200 mensen. Kleiner, 60 medewerkers,
is de assemblagefabriek in het Italiaanse Livorno. De omzet van 15 miljoen euro wordt behaald met de productie van pop-up daken en dakluiken voor vrachtwagens. De grootste schuifdakenfabriek van Inalfa staat in Noord-Amerika onder de rook van Motown Detroit. Hier in Auburn Hills worden meer dan 500.000 schuifdaken per jaar geproduceerd voor belangrijke klanten als Chrysler, GM en Ford. Het bedrijf schaart zich onder de meest moderne producenten in deze markt. Wereldwijd produceert Inalfa Roof Systems USA in totaal meer dan 1,3 miljoen schuifdaken. Daarmee ligt haar marktaandeel op ruim 20%. Door nieuwe programma's neemt dit aandeel toe. De uitgebreide R&D, engineering en testafdeling van Roof Systems USA ontwikkelt permanent schuifdaken voor nieuwe modellen. Sinds kort heeft Inalfa voet gezet op Zuid-Amerika, in Sao Paulo, Brazilië, waar een 50-50 joint venture tot stand is gebracht met Uliana. Als eerste schuifdakbedrijf die lokaal produceert, levert Inalfa América do Sul schuifdaken aan Scania en GM. En dat is nog maar het begin in dit sterk in opkomst zijnde Latijns-Amerikaanse werelddeel. Een andere joint venture bevindt zich in Zuid-Korea, vlakbij Seoul. Hier is Inalfa Orient actief, samen met Dongyang Mechatronics. Naast een internationaal kantoor ter ondersteuning van de wereldwijde inkoop van onderdelen, componenten en technologieën, worden hier onder meer ook schuifdaken geproduceerd. Met name voor Daewoo Motors. In het Japanse Osaka, waar binnenkort een assemblagelijn wordt opgezet, heeft Inalfa een verkoop- en engineeringsafdeling ten behoeve van de Aziatische markt. Binnen de Aftermarket Division produceert en verkoopt Inalfa schuifdaken voor inbouw bij dealers, bodyshops of gespecialiseerde installateurs. Door verwerving van de Farmont Groep bezit Inalfa meer dan 10% van de totale na-inbouwmarkt. Deze markt wordt sterk bepaald door met name marketing en distributie. De Farmont Groep omvat kleinere vestigingen in Düsseldorf, Brighton, Michigan en Odessa, Florida. De Inalfa Metal Groep, de tweede divisie van Inalfa Industries, is voornamelijk een Europese aangelegenheid. Deze bedrijven produceren hoogwaardige metalen onderdelen voor diverse industries. In Venray werken ca. 400 mensen. Ze zorgen voor een jaarlijkse omzet van 33 miljoen euro. Het Venrayse bedrijf is het grootste metaalverwerkende onderdeel van Inalfa. Hier wordt een ruime verscheidenheid aan assemblageonderdelen van hoge kwaliteit geproduceerd. Inalfa Metal produceert niet alleen voor de automobielindustrie. Een uitgebreid assortiment van onderdelen is bestemd voor de kantoormachine- en verwarmingsindustrie. De grotere persen tot 1000 ton staan in Hamont, België. De productie hier is hoofdzakelijk toegespitst op de auto-industrie. Onder andere Mercedes en Ford en ook Netcar behoren tot de klanten van Inalfa Hamont, waar plusminus 250 mensen werken. De omzet beloopt 30 miljoen euro. De naam van Netcar viel al. Door overname van de afdeling Bodyparts van dit auto-assemblagebedrijf in Nederland is Inalfa Automotive ontstaan. Hiermee produceert Inalfa met 300 medewerkers binnen de muren van Netcar
Maar binnenkort wordt gestart met de bouw van een fabriek tegen een van de poorten van Nedcar aan. Het nieuwe bedrijf bezorgt Inalfa Metal een unieke positie bij Nedcar als onderdeel van de Ford Groep. In Oost-Europa heeft Inalfa een oorspronkelijk staatsbedrijf getransformeerd in een modern, westers georiënteerde onderneming met bijbehorend jong management. In dit deel van de oude wereld, Slowakije, behoort Pal Inalfa inmiddels tot de beste metaalbedrijven in haar soort. De vooruitzichten in het voormalig Oostblok zijn hoe dan ook goed. Nieuwe investeringen staan op de planning. Inalfa Industries met haar metaal- en roof systems divisie reageren proactief op de ontwikkelingen in de wereldwijde markt. Onder andere door investeringen in know-how, techniek, productie en in informatie- en communicatietechniek. Het forse investeringsprogramma van de laatste 5 jaar heeft de Inalfa bedrijven op het hoogste plan gebracht, waarvan u via voorgaande video een indruk heeft kunnen krijgen. Inalfa Roof Systems, leverancier van schuifdaksystemen voor de wereldwijde auto- en truckindustrie, heeft een nieuw hoofdkantoor in Venray. Ongeveer 1,5 jaar na aanvang van de bouw werd het nieuwe gebouw vandaag officieel geopend. Tijdens de openingsceremonie werd via een videobelet het verhaal van Inalfa verteld. De ceremonie werd op traditionele Chinese wijze afgesloten door de leeuwendans. Een dans uit een Chinese eeuwenoude traditie die wordt geacht geluk en voorspoed te brengen. Het speelt een belangrijke rol in de traditionele Chinese godsdienst en op Chinese feestdagen en kon bij de opening van het nieuwe gebouw niet ontbreken. De vele aanwezige zakenrelaties zagen een trotse topman Jan Tulkens en wethouder Lonen tijdens het belangrijke moment. Natuurlijk ben ik zeer trots als je kijkt naar het resultaat dat uiteindelijk deze organisatie, de mensen van deze organisatie, dit mooie resultaat hebben neergezet als groei van een organisatie. Maar daarnaast ook op zeer korte termijn zo'n heel mooi gebouw neer hebben gezet. Wat representatief is voor wat we iedere dag doen hier. Heel erg trots natuurlijk. Een heel mooi gebouw, maar nog belangrijker stuk de inhoud. Er werken 800 mensen dadelijk op deze locatie. Hoogwaardig arbeid, gebleven in Venray. Heel erg blij natuurlijk. De nieuwbouw is gerealiseerd middels een samenwerking tussen Inalfa, de gemeente Venray, de provincie Limburg en ontwikkelings- en investeringsmaatschappij LIOF. De multinational met 19 vestigingen wereldwijd zal komende jaren verder inzetten op de groei en innovatie waarvan het laatste vooral in het nieuw kantoor zal plaatsvinden. Er is een duidelijke verschuiving heeft er plaatsgevonden van het produceren naar het ontwikkelen. Dus zeg maar naar hoogwaardig ontwikkelen. Maar daarnaast zijn we toch nog in staat geweest om ook de maakindustrie, het produceren hier erin bij te brengen in dit gebouw, dat dat in de juiste balans is. De verhuizing is overigens nog niet helemaal achter de rug. Rond de 200 werknemers verblijven momenteel nog op het oude hoofdkantoor op de Maasheeseweg. Naar verwachting zullen alle medewerkers in september in het nieuwe gebouw actief zijn. Het is zeer belangrijk dat een bedrijf als Inalfa in Venray blijft. Dat laat zien dat soort bedrijven zich hier vestigen, dus dat lijkt me heel positief. Dus ja, dat blijkt ook wel in de regio, richting Eindhoven, dat daar alle bedrijven zitten, dat hier in Venray ook kan. Dus nu moeten we natuurlijk nog meerdere bedrijven volgen die dat doen, maar dan werken we wel heel erg hard aan. Belangrijk is omdat zij in staat zijn dat Venray ook een visitekaartje heeft met zo'n internationaal bedrijf, dat in de auto-industrie denk ik de grootste toeleverancier is in Nederland. Voor 45.000 mensen zijn werkzaam in Nederland in de toeleveringsindustrie en daar zijn er toch straks een kleine 8.000 werkzaam bij Inalfa. Dus in die zin is het denk ik een mooie opsteker ook voor Venray. Natuurlijk de uitstraling van zo'n bedrijf en van zo'n gebouw, dat is natuurlijk fantastisch. Voor de werkgelegenheid, heel veel mensen die hier werken, toch 800 mensen, hoogwaardige arbeid. Ook productielocatie, daar is belangrijk voor. En we proberen ook echt uit te stralen
dat de hele maakindustrie hier kansen heeft in deze regio en dat blijkt met Inalfa ook. De werkgelegenheidsgroei in Venray zal relatief laag blijven. Van de plus-minus 800 mensen die nu in de hoofdvestiging van Inalfa werken, onder wie de helft hoogopgeleide engineers, komen er maximaal 50 bij, een stijging van ruim 5%. De prognose is dat het aantal wereldwijd verkochte schuifdaken in deze periode zal stijgen van jaarlijks 4,5 miljoen naar 8,5 miljoen en dat de omzet in 2020 wordt verdubbeld naar 2 miljard. Voor de realisatie van deze doelen is deze locatie bewust gekozen. Dat heeft verschillende redenen. In eerste instantie de kennis die wij opgebouwd hadden al in het verleden rondom het Venray. Was erg belangrijk om die kennis niet verloren te laten gaan. Daarnaast ligt de locatie Venray binnen Europa, als we praten over de auto-industrie, vrij centraal. We zijn vrij dicht bij onze klanten in Zuid-Duitsland, ook in Noord-Duitsland. Vrij kort bij vliegvelden. Dus in die zin zijn we centraal georiënteerd in Europa, maar daarnaast ook qua tijdzones vrij centraal ten opzichte van China en ten opzichte van Noord-Amerika. Tijdens Kiestechniek 2017, die in het voorjaar gehouden wordt, zal Inalfa de deuren openzetten voor het grote publiek. Geïnteresseerden zijn er van harte welkom om een kijkje te nemen in het nieuwe gebouw en het ontwikkel- en productieproces van de schuifdaken van Inalfa. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds.